a un otro lugar normal. Wanneer Bosso sa quizás en el momento aquí da renova nos binnenhof. No por usa ni Tweede Kamer, ni Eerste Kamer ahora aquí, pues EPCO aquí no por atuma lugar en sala plenario di Senado. Nos mestra busca un sitio alternativo ahora hay, y nos ahanja el sitio hay na distancia di binnenhof. Ta pesai usa cupa prome via den historia EPCO tatuma lugar den el lugar más bonita di Holanda uta Bonaire. Dank Dios e delegación holandés no por comprende tu resaki. Pero pa sombra no sta na Bonaire no sta abri EPCO aquí den el idioma di reino más bonita tu kin tuka papiamento. Tot zover. Laat ik ook iets in het Nederlands zeggen, want dat is ook voor mij nog steeds fijn wel de taal van de conferentie van onze parlementen, al zal hier natuurlijk ook Engels en papiamento gesproken worden. Want waarde collega's, het is bijzonder dat we hier bij elkaar zijn. De laatste keer dat we elkaar zagen bij een IPCO, fysieke IPCO, was aan het begin van Binti Binti 2020. En dat werd niet het jaar waar we toen zo hoopvol naar uitkeken. Het coronavirus heeft hard toegeslagen in alle 4 de landen van het Koninkrijk. En ook de komende tijd blijven de uitdagingen groot. Toch zijn we als parlementariërs van de landen weer bij elkaar. En laat het ook een teken zijn dat we het langzaamaan gaan winnen van de pandemie en dat we de blik naar voren kunnen richten. Want Aruba, Nederland en Curaçao hebben net een nieuw parlement gekozen met veel nieuwe mensen en nieuwe ideeën. En op Curaçao en Aruba ook al een nieuwe regering. Van harte gefeliciteerd aan iedereen die gekozen is of die herkozen is. Ik zou van de gelegenheid graag gebruik willen maken om je even kort voor te stellen aan de leden van de Nederlandse delegatie. Want de delegatieleider Paul Rozemuller, ikzelf en ook Artje Kuiken waren er bij het vorige fysieke IPCO op Curaçao ook bij. Maar alle andere leden zijn hier voor het eerst of voor het eerst in lange tijd. We hebben bijvoorbeeld 2 Haarlemmers, Jeroen de Recour en Arda Gerkens. Jeroen de Recour van de Partij van de Arbeid was zelf 4 jaar lang rechter op Aruba en 4 jaar voorzitter van het zomer-IPCO en nu voor de Eerste Kamer delegatielid. Zit daar aan die kant van de tafel. En Arda Gerkens is senator voor de SP. En wat ook in Haarlem. We hebben ook 2 Amsterdammers. Erik van den Burg van de VVD en Don Seder. Kijk even waar hij zit. Van de ChristenUnie. Ze komen ook nog eens allebei uit Amsterdam Zuidoost. Waar ze erg veel stemmen hebben gehaald. We hebben ook 2 Friezen. Artje Kuiken van de Partij van de Arbeid en Aukje de Vries van de VVD. En omdat we 2 Friezen hebben, zijn alle rijkstalen bij dit IPCO goed vertegenwoordigd. Ook het Fries. We hebben ook 2 Brabanders, Alexander van Hattem en Inge van Dijk. Alexander van Hattem van de PVV zit daar en Inge van Dijk van het CDA zit daar, de tweede rij. En dus ook Brabant, een van de meest bijzondere provincies van Nederland vertegenwoordigd. Laura Bromet van GroenLinks zit daar en zij is ooit wethouder geweest voordat ze Kamerlid werd in Waterland. Een gemeente die precies evenveel inwoners heeft als Bonaire, of dat in ieder geval op een gegeven moment had. En met Jorien Buiten, waar zit Jorien? Zit daar hebben wij een oud-minister van Sint Maarten in het Nederlandse parlement. Ja, een oud-minister van Sint Maarten in het Nederlandse parlement. Wellicht brengt dat andere mensen ook op ideeën hier. Ik wil er even bij stilstaan dat het niet alleen een tijd is van vooruitblikken. Want gisteren nam Bonaire afscheid van een reus in de Antilliaanse politiek. Want Jopie Abraham werd naar zijn laatste rustplaats gebracht. Volgens mij waren sommigen van u er ook bij. En Jopie Abraham is iemand die in het hele Koninkrijk bekend stond om zijn werk tientallen jaren lang voor Bonaire, voor de Nederlandse Antillen en voor het hele Koninkrijk. Wij wensen zijn naasten, zijn vrienden en Bonaire heel veel sterkte met het grote verlies. Beste parlementariërs, het is heel bijzonder dat we weer fysiek bij elkaar zijn. Laten we ervoor zorgen dat dit samen zijn ook leidt tot samenwerken. En om te beginnen wil ik heel graag het woord geven aan de gezaghebber van Bonaire en onze medegastheer van dit IPCO, Edison Reina.
goed is, ben ik u wel te verstaan. Bontardi, tour presente. Ik zal mijn best doen om mijn Nederlands net zo goed als de voorzitter in Papiamento heeft uitgesproken net. En daarnaast Bombini, namens ook Openbaar Lichaam Bonaire aan alle parlementariërs van het Koninkrijk hier op ons mooie eiland. Wij doen ons best om jullie echt in een Nederlands bijzonder gemeente te laten voelen. Daarom ook het regen en het koud weer. Die airco heb ik extra koud laten zetten, zodat jullie ook voelen dat je ongeveer in Den Haag bent. Maar goed, dat geldt ook op Bonaire en wellicht nog meer dan bepaalde delen van het Koninkrijk. Ook hier is er zonneschijn na de regen en dat verwachten we ook binnen een paar uur, als ik de KNMI mag geloven. Dames en heren, het is mij een bijzondere eer dat ik u bij de opening van het interparlementair Koninkrijksoverleg mag toespreken. Ten meer, daar het voor u als delegaties een bijzonder moment is om voor het eerst in 1,5 jaar tijd weer eens fysiek bijeen te komen. En waar? Hier op Bonaire. U heeft in de tussentijd dan wel met elkaar gezoomd en gewebext, maar wij weten allemaal dat de wandelgangen niet gemist kunnen worden om vergaderingen vruchtbaar te laten verlopen. Naast deze bijzondere eer dat ik u mag toespreken, is het ook een primeur dat u wordt verwelkomd door een gezaghebber. Want het is voor het eerst dat een van de openbaar lichamen uw halfjaarlijkse overleg ook mede host. Het voorstel van de Nederlandse delegatie om elkaar hier op Bonaire te ontmoeten, hebben wij met open armen ontvangen en dit bevestigt dat wij ook erbij horen. Een gevoel, dames en heren, dat wij niet altijd hebben. Zo stel ik vast dat onze lokale volksvertegenwoordigers niet aan uw beraadslagingen deelnemen. Natuurlijk, zij zijn niet, net als u, parlementariër. Maar, dames en heren, we zijn wel elkaars buren, delen een gezamenlijke geschiedenis en in vele opzichten ook zijn we lotgenoten van elkaar. Veel van hetgeen dat op uw agenda staat, speelt ook bij ons hier op Bonaire. Ik heb er uiteraard alle vertrouwen in dat de Nederlandse delegatie de belangen van ons bijzondere gemeenten zullen behartigen. Toch zou ik het geen gek idee vinden om bij de toekomstige IPCO's, al is het maar bij 1 sessie, en alleen tijdens wellicht de wintersessie, edities, gedelegeerden van de eilandsraadsleden toe te laten of bij de beraadslaging of eventueel een voorbespreking. Nogmaals, we delen veel dezelfde uitdagingen die ook het beste in gezamenlijkheid kunnen worden opgelost. In ieder geval iets, zou ik zeggen. En waar een wil is, is een weg. Ik hoop dat u er eens over wil nadenken. Dames en heren, uw presidium heeft mij gevraagd het kort te houden, want u heeft een volle agenda. Toch wil ik heel even uw aandacht voor een ander thema. U allen heeft op uw tafel een klein aandenken gekregen van uw bezoek aan Bonaire. Het is een zoutmolen met echt Bonaireaans zout. Ik zeg altijd, dames en heren, dit is de reden waarom wij in het Koninkrijk zijn. Dan heb ik het over Bonaire. In de 1600, de jaren 1600, toen Nederland op zoek was naar zout om hun haring te pekelen, omdat ze geen toegang hadden naar Zuid-Europa voor de zoutmijnen in Spanje, zijn ze hier in de buurt beland. En Bonaire, door zijn ligging en de vlakke zuidelijke kant, groeiden de kristallen extra hard en groot. En sindsdien, toen nog meer dan nu, waren wij interessante eilanden. En sindsdien zijn we ook onderdeel, of af en aan onderdeel van Nederland geweest.
Onderdeel van een heel mooi koninkrijk. De zout, dames en heren, is iets wat heel veel besproken is in literatuur, in de Bijbel, in alle meest besproken substantie, kan je zeggen, in literatuur. Het is bijna overal. Zout brengt dingen bij elkaar, geeft smaak. En daardoor heb ik het ook, net zoals ik aan veel mensen cadeau geef, geef ik het ook aan jullie, omdat ik zie dat wellicht deze zout ons kan verbinden in het koninkrijk. In sommige landen wordt zout aan nieuwe buren gegeven. Wij zijn al jaren buren, families, kennissen en ik hoop dat wij hier meer uit kunnen halen. Kleinigheid nog erbij. Het is een hervulbare zoutmolen. Als het leeg is, kom terug. Je kan het gratis opvullen. We hebben bergen van zout hier voor jullie allemaal. Nog heel klein toewijzen ook naar EU. Ik was 2 jaar geleden ook op bezoek in de Europese Unie in Brussel. Toen werd ik uitgenodigd voor een lunch in een grote mooie restaurant die ze daar hadden. En ja hoor, daar stond op tafel zout uit het Caribisch deel van Nederland. Ik was zo trots als een pauw. Maar zelfs dat geven we smaak aan de EU. Net zoals de hele wereld ook geeft. Net zoals ik net zei, ik kan het ook niet laten u aan te raden de gelegenheid te baat te nemen om ook een beetje van ons mooie eiland te genieten. Het is nu een beetje grijs en grauw, maar de zon gaat zo schijnen. Wees altijd welkom. Vanavond zullen we elkaar zien bij de ambtswoning, het is heel dichtbij, waar we op informele wijze verder kunnen praten en spreken. En laat me dan u nu een succesvolle IPCO toewensen. En in ieder geval tot straks, als we elkaar even informeel zullen treffen. Dank u wel voor uw aandacht. Dank u wel. En ik vertrek ook, want het is aan jullie. Ja, heel veel dank, gezaghebber Reina, voor uw opening. En heel veel dank voor de hospitalidad typicamente van Bonaire die wij mogen genieten. En we zien er naar uit om vanavond bij uw ambtswoning op bezoek te komen. Daarmee is het IPCO 2021 van deze zomer voor geopend. En ik wil graag eventjes met u de bijzondere setting doorlopen waarin wij zitten. Namelijk het eerste IPCO in coronatijd. We hebben met elkaar eerder al coronaregels gedeeld. Ik loop hier nog even kort door. En in het presidium is er net ook even over gesproken hoe we daar het beste nu mee om kunnen gaan. Allereerst heeft iedereen een badge gevonden op de plek waar u zit. En we willen u vragen om elke keer op dezelfde plek ook plaats te gaan nemen als u de zaal binnenkomt. Als je met andere mensen wilt praten, doe dat dan zoveel mogelijk buiten. Dus laten we, als we straks schorsen, niet in deze zaal blijven hangen, maar snel allemaal op pad gaan naar de kleinere ruimtes of naar buiten. Laten we ook duidelijk maken dat we in deze zaal, net als in alle andere ruimtes, die 1,5 meter afstand tussen de tafels zoveel mogelijk in acht houden. Als iemand wil spreken, dan is het geluidssysteem werkt zo dat de microfoons op 1 plek kunnen worden aangezet. En dat het daarom belangrijk is dat iemand die gaat spreken even de hand opsteekt, zodat ik het woord kan geven. En dan kan daarna de microfoon worden aangezet. In het presidium is even gesproken hoe we omgaan met het dragen van mond-neusmaskers tijdens het IPCO. En in verband met de airconditioning hebben wij besloten, en dat is in afwijking van de regels die eerder zijn gedeeld, dat we met elkaar afspreken dat iedereen die niet aan het woord is, het mond-neusmasker op heeft. En dat iemand die spreekt het af kan doen zodra die gaat spreken. Maar dat los daarvan het mond-neusmasker dus gedragen wordt tijdens de sessies van de conferentie. Dat gezegd hebbende, de gezaghebber meldde het net al eventjes. Het lijkt erop dat de Nederlandse delegatie ook het weer uit Nederland toch heeft meegenomen naar het Caribisch deel van het land. En dat betekent dat wij de groepsfoto voor vandaag even afgelasten. Zodat we ook niet vandaag hoeven te wachten op de zon. Dat betekent dat wij de groepsfoto morgen zullen nemen. En de groepsfoto morgen nemen, dat zal gebeuren op een tijd die we nader even zullen communiceren. Maar dat geeft ons in ieder geval nu de gelegenheid om direct door te gaan met het eerste agendapunt. En dat zijn de opening speeches in de presentatie van de recente ontwikkelingen per land. We hebben dat gecombineerd in blokken. Dat betekent dat dat in 1 keer achter elkaar doorgaat.
Sommige landen hebben ervoor gekozen om daar 2 personen voor in te zetten, andere landen 1. Dat kan allebei. We gaan in ieder geval beginnen bij, en ik kijk even bij mijn aantekeningen, we gaan in ieder geval beginnen bij het oudste land van het Koninkrijk, althans het land waarvan de grenzen in 1986 niet meer zijn gewijzigd, en dat is Aruba. En dat betekent dat ik het woord ga geven aan de commissievoorzitter van de Commissie Koninkrijksrelaties op Aruba. Nee, wacht, ik zie dat ik het woord ga geven aan de statenvoorzitter van Aruba, en dat is de heer Vrolijk. Meneer Vrolijk, gaat u gang. Goedemorgen aan de delegatieleider van de Eerste Kamer der Staten-Generaal, de heer Paul Rozenmuller. Delegatieleider van de Tweede Kamer der Staten-Generaal en voorzitter van het IPCO, de heer Jan Paternotte. Collega-parlementsleden van de Eerste en Tweede Kamer der Staten-Generaal, de voorzitter der Staten van Curaçao, mevrouw Charity America. De voorzitters van de Commissie en Koningsrijksaangelegenheden en Interparlementaire Relaties van Curaçao, Sint Maarten en Aruba, de heer Amerigo Todey, de heer William Marlin en de heer Rokochong, collega-parlementsleden van Curaçao, Sint Maarten en uiteraard Aruba. Mijn naam is Edgar Vrolijk en ik ben sedert 8 juli jongstleden voorgedragen als voorzitter der Staten van Aruba. Het is voor mij een grote eer om u in het kader van dit interparlementair koningsreisoverleg te kunnen toespreken, zo kort na de verkiezingen op Aruba. Samen met de andere leden van de Arubaanse delegatie kijk ik er naar uit om gedurende de komende dagen kennis met u allen te maken en naar het vervolg van ons duurzaam contact in zaken koningsrijksaangelegenheden gebruik maken van het interparlementair koningsrijksoverleg. Sedert januari 2020 hebben wij elkaar niet meer in persoon kunnen spreken. In maart van hetzelfde jaar werden wij geconfronteerd met een onwaarschijnlijke realiteit dat ons dagelijks leven op drastische wijze heeft overrompeld. We werden geconfronteerd met een onzichtbare vijand die op onmiskenbare wijze onze samenlevingen tot stilstand wist te brengen. Ondanks het feit dat wij na 1,5 jaar weer in levende lijven bij elkaar kunnen komen, kampen wij nog steeds met het coronavirus en haar gevolgen. Voor het uitbreken van de pandemie staat de financiën van ons eiland al onder druk vanwege de verslechterde politieke, financiële en sociaal-economische situatie in Venezuela. Die situatie leidde tot een toestroom van illegalen vanuit het voornoemde buurland. Onze eilanden, met name Aruba en Curaçao, werden genoodzaakt om alle beschikbare mankracht en financiële middelen in te zetten om voornoemde toestroom tegen te gaan. Helaas blijken deze maatregelen niet altijd afdoende te werken, omdat de beschikbare mankracht en financiële middelen niet toereikend waren. De druk op de beperkte financiële middelen werd nog groter op het moment dat de pandemie toesloeg. Waar Aruba vooruitgang boekte ten aanzien van haar economische herstel en aardig op weg was naar het behalen van een surplus van om en nabij 46 miljoen op haar begroting, zorgde de pandemie ervoor dat iedere financiële vooruitgang werd weggevaagd. In de plaats daarvan kreeg Aruba, net als andere landen, te kampen met grote financiële problemen, omdat haar economie tot stilstand werd gebracht toen ons enige economische pilaar, het toerisme, een enorme klap moest incasseren. Noodgedwongen moest Aruba haar grenzen met het buitenland afsluiten. Velen werden hierdoor werkloos en raakten hun inkomsten kwijt. Aruba was genoodzaakt om tijdelijke financiële hulp te vragen aan Nederland op basis van onze statuut artikel 36. Zonder laatstgenoemde bijstand zou het niet mogelijk zijn geweest om als land te herstellen. Door de pandemie en haar gevolgen kwam ook het besef dat het anders moet en het tijd werd om aan hervormingen te denken die een beter financieel en sociaal perspectief aan onze gemeenschappen zouden moeten bieden. Te dien einde liggen er na maandenlange onderhandelingen, met name
om onze autonome status binnen het Koninkrijk te waarborgen 2 Rijkswetten in het verschiet. Te weten, de Rijkswet regelen het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, alsmede de Rijkswet Financieel Toezicht. De hoop is om op voet van gelijkwaardigheid en onderling respect uitvoering aan deze Rijkswetten te geven en rekening houdend met de autonome status van elk land. Een slepende uitdaging waarover het parlement van Aruba zich nog steeds zorgen maakt, is natuurlijk de geschillenregeling. Zoals u bekend is het voorstel van Rijkswet Koninkrijksgeschillen door de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties ingetrokken nadat deze op 1 juni 2021 ter behandeling op de agenda van de Eerste Kamer stond. Het voorstel, zoals dit ter behandeling stond, kon niet op de steun van de eilanden rekenen, omdat deze niet voldeed aan 3 uitgangspunten die dit forum in 2015 was overeengekomen. Te weten dat een onafhankelijk en onpartijdig orgaan belast zal worden met geschillenbeslechting, waarbij dit orgaan een bindende uitspraak zal doen over strikt juridische geschillen. De intrekking is zeker een tegenslag, maar dat betekent niet dat er geen geschillenregeling zal komen. In gevolge artikel 12 van het statuut blijft die verplichting bestaan en de verantwoordelijkheid berust bij ons om daaraan gehoor te geven. Aruba als land heeft een conceptgeschillenregeling klaar die voldoet aan de hierboven genoemde criteria en waar wij hopen om medewerking te krijgen van alle landen binnen het Koninkrijk om dit te kunnen realiseren en waar deze een symbool wordt van goede samenwerking en wederzijdse respect binnen het Koninkrijk. De uitdagingen, zoals het komen tot een duurzaam en gesaneerd overheidsfinanciën en een acceptabel begrotingstekort, werkloosheid en het heropstarten van de Arubaanse economie, blijven ons zorgen baren en hebben onze volle aandacht. De Arubaanse parlement neemt haar taken als volksvertegenwoordigers heel serieus op en werkt samen mee aan het zoeken naar duurzame oplossingen. In dit licht kijken we uit om gedurende dit kort overleg met u allen van gedachten te wisselen over de wijze waarop wij samen als Koninkrijk de geschetste problemen kunnen overbruggen. Het IPCO heeft ons altijd de kans geboden om openhartige discussies te voeren en constructieve ideeën aan te voeren. Laten we wederom best practices en ervaringen met elkaar delen. We delen niet altijd dezelfde mening over de wijze waarop wij zaken omgaan, maar dat heeft ons nimmer weergehouden om telkens malen bij elkaar te komen als koningsrijksgenoten om in overleg elkaar een reikende hand te geven. Dat is karakteristiek voor een duurzame relatie waar gezamenlijke belangen nagestreefd worden. Ik dank u allen voor uw aandacht en wens u alvast een zeer productief overleg toe. Dank u. Ja, dank u. Dank aan de heer Vrolijk. En nog ook gefeliciteerd met uw verkiezing tot statenvoorzitter. Nu inmiddels 1,5 maand geleden. Dan ga ik nu het woord geven aan de voorzitter van de Commissie Koninkrijksrelaties van het Arubaanse parlement. En dat is de heer Chom. Voorzitter, collega, statenleden en ieder die het IPCO volgt, een goede middag. Namens de Arubaanse delegatie zal ik een korte presentatie verzorgen over de recente ontwikkelingen op Aruba. En je kampt altijd met de vraag of je op hoofdlijnen een uiteenzetting zal geven of toch iets meer de diepte in zal gaan. Je wilt namelijk zoveel mogelijk informatie delen. Ik heb voor het eerste gekozen, maar gedurende de verschillende
deelgroepsessies zijn er genoeg momenten waar we op detailniveau met elkaar van gedachten zullen wisselen. Ik zal het kort hebben over de stand van zaken met betrekking tot de gezondheidszorg, de openbare financiën en de economie van Aruba. Om te beginnen met de gezondheidszorg is het noemenswaardig te melden dat de kwaliteit van zorg van Aruba momenteel zeer onder druk staat. Dit als gevolg van de 60 miljoen bezuiniging, welke in het kader van zachte leningen aan Aruba als voorwaarde wordt gesteld door Nederland. De zorg is minder toegankelijk geworden, de kwaliteit staat onder druk en veel van de acute maatregelen om de kosten te drukken hebben vooral voor een verschuiving en verslechtering van de zorgvraag veroorzaakt. En tegelijkertijd de kwaliteit, toegankelijkheid en veiligheid in de zorg verlaagd. Er is onvoldoende geld voor onderhoud van medische apparatuur, voor medische materialen, voor opleidingen en kennisoverdracht. Onderzoeken en operaties kunnen door materiaalgebrek niet worden uitgevoerd. Door overbelasting worden behandelingen ook uitgesteld. Mensen die in de zorg werken, verlaten gedesillusioneerd Aruba, niet alleen omdat ze ergens anders binnen het Koninkrijk een financieel stabieler leven kunnen opbouwen, maar vooral omdat het moeilijker wordt om goede zorg op verantwoorde wijze te leveren en de opgelegde bezuinigingen beperkingen geeft om nog echt als zorgprofessionals te kunnen werken. De last is groot voor iedereen die in de zorg werkt om in verslechterende omstandigheden toch nog te proberen aan de eigen, persoonlijke en professionele zorgnormen te kunnen voldoen. Structurele verslechtering van de arbeidsvoorwaarden en arbeidsomstandigheden heeft het paradoxale gevolg dat er veel meer met dure, tijdelijke waarnemers moet worden gewerkt. Hetgeen allesbehalve kostenbesparend werkt. Kortom, de huidige maatregelen betekenen dat minder burgers toegang tot zorg hebben en dat de zorg die ze dan wel krijgen niet meer met zekerheid aan de kwaliteitsnormen voldoet. Verdere uitholling leidt vanzelfsprekend tot verdere verslechtering. Voor wat de COVID-beheersing betreft kan ik de volgende cijfers met u delen. Het aantal nieuwe gevallen per 22 augustus is 55. De wekelijkse positivity rate is 26%. En er zijn vandaag een totaal van 747 positieve COVID-gevallen. En op dit moment is de sliding average van 7 dagen besmetting 105 per dag. In totaal zijn er 65 personen opgenomen in het ziekenhuis, waarvan er op dit moment 12 personen op de intensive care afdeling liggen en 14 personen die zijn getransporteerd naar Colombia, omdat de capaciteit op Aruba dit niet meer aankon. De maximale capaciteit met het vaste personeel ligt echter tussen de 9 en 10 ICU in totaal. En deze capaciteit is momenteel uitgebreid door AMI-personeel naar 12. Er dient hierbij steeds rekening te worden gehouden met het reserveren van 1 of 2 ICU-plekken voor acute non-COVID-gevallen. Het mogen duidelijk zijn dat de maximale capaciteit hiermee bereikt is qua personeel en dat de reguliere zorg afgeschaald wordt. Het aantal doden als gevolg van COVID is heden 126, waarvan 13 zijn overleden in de afgelopen maand. En de besmetting is vooral onder de lokale bevolking binnen het gezin. De conclusie die we moeten trekken is dat de capaciteit ernstig wordt beperkt door een groot tekort aan personeel. Dit tekort kan niet worden aangevuld omdat er onvoldoende financiële middelen zijn, onder meer vanwege de zware bezuinigingsopdracht. En om toch tijdelijke ondersteuning te kunnen aantrekken is een verzoek gedaan aan Nederland voor financiële ondersteuning. Gezien de grimmige en acute situatie heeft Nederland vooruitlopend hierop sinds 15 augustus 10 AMI-personeel naar Aruba gestuurd om het zorgpersoneel op de ICU te ondersteunen. Opgemerkt moet worden dat het AMI-personeel, zowel voor Nederland als Aruba, grote kosten met zich meebrengen. In een periode van 1 jaar alleen al aan huisvesting, voeding en transport voor Aruba bedraagt dit 4 miljoen florien. Het gedane verzoek van 16 augustus betreft financiële en technische bijstand ten behoeve van bemanning van de verschillende aandachtsgebieden die betrekking hebben op de bestrijding van COVID-19. Het totaalbedrag dat hiermee gepaard gaat is 3,1 miljoen florien en het betreft ondersteuning door totaal 47 personen. Gezien de toename in vaccineaanvraag is afgelopen zondag, gisteren, een vacunathon georganiseerd, waarbij degenen die nog niet gevaccineerd zijn
en die hun tweede dosis gemist hebben, als walk-in binnen kunnen lopen en meteen worden gevaccineerd. Het doel was om een totaal van 2000 à 2500 mensen te vaccineren, om het vaccinatieprogramma te accelereren. Dat doel is gehaald omdat ruim 2000 mensen zich gisteren hebben aangemeld. Op 12 september staat een vervolg-vacunathon gepland. Voor wat de openbare financiën betreft, kan ik het volgende met u delen. Dit jaar markeert de start van de herstelperiode van de economie en financiën van het land Aruba na de weerslaag van de uitbraak van de COVID-19-pandemie in maart 2020. Deze pandemie heeft wereldwijd een ravage achtergelaten op gezondheids-, economisch en financieel vlak. Hierdoor moesten menigerlei regeringen, waaronder Aruba, daadkrachtig optreden door het nemen van gewaagde beleidsmaatregelen om zodoende de gevolgen van de pandemie enigszins te verzachten. In het geval van het land werden in 2020 een aantal noodmaatregelen genomen die het saldo van het land omkeerden in een tekort. Het totaalbedrag betreft 586 miljoen in 2020 en 458 miljoen in 2021. Daarnaast was het tekort verder verbreed door de effecten van de inkrimping van de economie op de belastingmiddelen van Aruba, welke in het dienstjaar 2020 ten opzichte van het dienstjaar 2019 met circa 390 miljoen florien gedaald was. Met andere woorden, het initieel waargenomen effect van de COVID-19-pandemie bedroeg ongeveer 975 miljoen florien. Daarnaast is uiteraard geprobeerd door middel van het vasthouden aan de regels van budgetdiscipline om de extra ontstane operationele kosten van het land gerelateerd aan de pandemie zo laag mogelijk te houden. De eindstand van de begroting van het land voor het dienstjaar 2020, alsmede de startpositie van die begroting, waren als volgt, waar in eerste instantie we een conceptbegroting 2020 van 46 miljoen surplus kenden, resulteerde dit in een deficit van 1028 miljoen florien. In 2019 had Aruba reeds een klein overschot gerealiseerd, welk een vooruitgang betekende in de houdbaarheid van landsfinanciën. In 2020 was dit voortgezet, zoals ik net aangaf, en zouden we dus een surplus van 46 miljoen kennen. Echter heeft de coronacrisis het land doen afwijken van dit duurzame pad. Eenzelfde ontwikkeling is te bespeuren in de collectieve sector van Aruba. Voor wat de economische ontwikkeling betreft, zit Aruba momenteel in een crisissituatie, welke qua omvang en duur niet te vergelijken is met eerdere crisissen die het doorstaan heeft. Het herstelpad uit deze crisis zit vol onzekerheden, mede de hardnekkigheid van de virus. De economie zal naar verwachting met 5,6% groeien volgens de Economic Outlook van de Directie Economische Zaken van 18 december 2020. In nominale waarde bedraagt dit 4.277 miljard florien. 4,2 miljard florien, excuus. Deze economische projectie wijkt af van de laatste World Economic Outlook van het IMF, dat in oktober gepubliceerd is. Daarin verwacht IMF namelijk een nominale economische groei in 2021 van 12% voor Aruba. Het verschil van 6,4 procentpunten tussen beide economische projecties is te verklaren op basis van het eikmoment en de op dat moment beschikbare data. Verder is te zien dat vergeleken met de overige Caribische koninkrijkspartners het land Aruba een stijgende trend meemaakte tot en met het jaar 2019 qua groei van het BBP. Dit betekent dat Aruba op pad was naar een stabiele economische groei met gelijke resultaten voor de openbare financiën. Echter, na een historische terugval in de wereldwijde economische activiteiten door de uitbraak van COVID-19-pandemie is de waargenomen stijgende trend doorbroken. De schok van de pandemie op een kleine economie zoals die van Aruba was en is zeer diep en beschadigend. Het verwachte moeizame herstel van de economie levert een significante uitbreiding op van het houdbaarheidsgebied. Gezien de positie van de schulden blijft het land nog altijd in 2021 buiten het houdbaarheidsgebied steken. Het primair tekort is een eenvoudigweg te groot om houdbaarheid te bereiken. Een zeer interessante ontwikkeling is evenwel dat de sociale last van de schulden omslaat naar negatief. Dit omdat de verwachte economische groei hoger ligt dan de gemiddelde nominale rentevoet op de gehele schuld. Dit komt door het feit dat, ondanks dat de schulden enorm toenemen,
de rentelasten niet evenredig toegenomen zijn. Dit heeft te maken met een combinatie van een aantal elementen, de algemene renteontwikkeling wereldwijd. Het land heeft ook nog altijd een redelijke kredietwaardigheidsgraad weten te behouden. En het land heeft kunnen beschikken over preferente leningen om het tekort in 2020 te financieren. En dit heeft de rentelast flink gedrukt. De economie zal, conform alle projecties, pas rond 2023 het peil hervonden hebben van voor de crisis. Het bereiken van een primair overschot heeft jaren geduurd en ging gepaard met de nodige offers aan zowel de bestedingen als aan de inkomstenkant van de begroting. Hoe langer het herstel duurt, des te moeilijker het wordt om een primair overschot te bereiken. Dit geheel benadrukt nogmaals het belang van het te volgen begrotingsbeleid, maar ook dat van het investeringsbeleid en de beheersing van de rentelasten. In dit kader dienen de met Nederland overeengekomen afspraken ook bezien te worden. Het begrotingsbeleid wordt afgedekt met strenge begrotingsnormen in combinatie met een investeringsbeleid gericht op heractivering van de economie. Dit uiteraard met ondersteuning vanuit Nederland voor wat betreft de investeringen en hervormingen en ook ondersteuning in de beheersing van de rentelasten in de vorm van preferente geldleningen en hulp bij herfinanciering in 2021 en 2022. Sinds maart 2020 hebben we in totaal 12.500 personen die hun baan of inkomen kwijtgeraakt zijn en zij worden tijdelijk of nog altijd geholpen door het noodfonds fase. Eind december 2021 staat Aruba voor een grote uitdaging omdat de regelingfase ophoudt te bestaan. Een groep van tot op heden nog altijd 3500 personen zijn dan genoodzaakt op de arbeidsmarkt terug te keren of bijstand aan te vragen. Ik heb net een signaal gekregen van de voorzitter om af te ronden. En om dit, wat ik net aangaf, te verhelpen, is er in ieder geval een plan ontwikkeld. Dat heet Aruba Kertra. En gedurende de deelgroepsessies ben ik bereid om jullie meer over dit plan te vertellen. Tot slot, ik hoop van harte dat we in de afsprakenlijst van het IPCO, naast de onderwerpen die weliswaar belangrijk zijn, maar die niet altijd de aandacht hebben van de burgers, ook dat we ook tot concrete afspraken kunnen komen die ook voor de burgers van belang zijn. Concrete afspraken, bijvoorbeeld op het gebied van de economie, op het gebied van sport, cultuur, op het gebied van samenwerking. Want ik denk dat samenwerking momenteel het belangrijkste is binnen het Koninkrijk. Het feit dat de burgers hun vraagtekens zetten bij het belang van het IPCO, mede gezien de recente ontwikkelingen rondom de geschillenregeling, moet een helder signaal voor ons zijn, voorzitter, dat onafhankelijk van wat wij als delegaties vinden of denken van het IPCO, het vertrouwen van de burgers in de meerwaarde van ons overleg hierdoor zeker zal afnemen. Dit neemt niet weg dat de Arubaanse delegatie in het Koninkrijk gelooft. Dit neemt niet weg dat wij geloven in de samenwerking met alle landen van het Koninkrijk op grond van gelijkwaardigheid. Maar ik denk dat we er allemaal gebaat bij zijn als we kunnen komen tot specifieke doelstellingen die meetbaar zijn, die acceptabel zijn voor de respectievelijke bevolkingen, realistisch zijn en tijdsgebonden. Het mag niet zo zijn dat belangrijke onderwerpen, sommige die zelfs statutaire verplichtingen zijn, jarenlang op de agenda van het IPCO geplaatst worden en waarover stevig wordt gedebatteerd, zonder dat er een voor ons allen acceptabele uitkomst voortvloeit in het belang van het Koninkrijk. Ik dank u. Ja, meneer Tjom, mag ik u vragen om nog even terug te gaan naar de microfoon? Ik wilde heel graag, we hebben weliswaar weinig tijd, maar toch nog even elke delegatie de kans geven om 1 vraag aan u te stellen, als daar in ieder geval behoefte aan is. Ik kijk eventjes en dan kijk eerst naar Curaçao of iemand een vraag zou willen stellen aan de heer Tjom. Kijk via de heer Tolde of dat geval is. Ja, ik meen mevrouw McWilliams te herkennen. Ja, mevrouw McWilliams, gaat u gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, staat hij aan? Ja? Hij staat aan, ja. Oké, U bent niet unmuted, zoals dat heet. Ja. Dank u wel, voorzitter. Ik had een vraag voor de heer Chong. Zeker wat betreft de onkosten, voor wat betreft de medische personeel die gedurende de afgelopen maanden hebben geholpen. U zei net dat het heeft gekost 4 miljoen, inclusief huisvesting. Kan je dat even
uitleggen? 4 miljoen florien. Kunt u dat uitleggen, meneer Ja. John? Ja, er is dus dus de 4,1 miljoen, dat wordt onderverdeeld in verschillende kostenposten, als ik het zo mag noemen. En daar valt inderdaad ook onder huisvesting en overtocht, et cetera. Correct. Dankjewel. Dat ging om 10 personen, het specialistisch medisch personeel die uit Nederland waren gekomen. Correct, 10 AMI-personeel, ja. Jack, ik kijk of er vanuit de delegatie van Sint Maarten iemand is die een vraag wil stellen aan de heer John. Dat is niet het geval. Dan kijk ik even naar de delegatie van Nederland of iemand een vraag wil stellen aan de heer John. Ja, dat is in ieder geval de heer Roosmuller. Ja, dank je hartelijk voor de grondige presentaties van jullie kant. Ik wil eigenlijk even een relatie leggen tussen een van de eerste opmerkingen die de statenvoorzitter maakte over de toestroom van vluchtelingen uit Venezuela. En dat even leggen naast de economische problematiek waar de heer John indringend ook met veel cijfers over gesproken heeft. Kunnen jullie iets zeggen over die actuele situatie van die vluchtelingenproblematiek en op welke wijze dat dan ook nog die verslechterde situatie in economische zin op Aruba raakt? Ja, even uit mijn hoofd. We hebben de afgelopen periode met veel ook NGO's gesproken. En de cijfers die naar voren gebracht worden liggen rond de 17.000. Echter, er is geen vaste registratie, dus daar wordt aan gewerkt. Uiteraard, en ik denk dat dat gewoon het beeld is, als je ook op Aruba loopt, zie je de mensen niet op straat. Dus ze krijgen op de een of andere manier huisvesting. Ze werken ook op de een of andere manier. Dus dat verdwijnt allemaal in het illegale circuit. Wat uiteraard ook zijn gevolgen heeft voor inkomsten en ook voor werkgelegenheid. Ik moet zeggen dat we ook met verschillende werkgeversorganisaties gesproken hebben. En die kaarten dit ook aan als een punt van zorg. Er is ook een onderzoek verricht om te kunnen achterhalen precies hoe groot deze groep dus is en wat de gevolgen hiervan zijn. En dat rapport ga ik kijken als ik hem kan achterhalen, en dan zal ik hem ook delen met de overige delegaties. Ja, dank u wel. Kijk of er nog iemand anders nog een vraag heeft op dit moment. Maar dat is niet zo. Dus dan dank ik de heer John voor zijn bijdrage. En dan gaan wij verder met Curaçao. En dan geef ik als eerste, als ik het goed heb in ieder geval, het woord aan de statenvoorzitter mevrouw America Francesca. Zij zal namens Curaçao de opening verrichten. Geachte leden van de Eerste en de Tweede Kamer van de Staten-Generaal, de Staten van Aruba, de Staten van Sint Maarten en de Staten van Curaçao. Mede namens de heer Todé, voorzitter van de Commissie Rijksaangelegenheden, Interparlementaire Relatie en Buitenlandse Betrekkingen uit de Staten van Curaçao en de overige leden van de commissies, de heer Osepa, de heer Girigori, mevrouw McWilliam, de heer Martinez, de heer Kalmes en ook 2 statenleden van Curaçao die dit EPCO bijwonen als toehoorders, mevrouw Chahun Genaro en de heer Marcelina, wil ik mijn dankbaarheid uiten aan de organisaties van dit EPCO voor jullie inzet en het mogelijk maken van deze bijeenkomst onder bijzondere omstandigheden. Dit is mijn tweede bezoek aan Bonaire dit jaar en uw ontvangst geeft mij weer een thuisgevoel. Collega's uit Aruba, Nederland en Sint Maarten. Voor velen van jullie is mijn gezicht ook nieuw. Dit is namelijk mijn eerste EPCO. Maar ook politiek is vrij nieuw voor mij. Ik kijk eraan uit om ervaringrijker uit deze EPCO te komen.
De afgelopen maanden heb ik me als voorbereidingen verdiept in de verschillende thema's die straks aan de orde komen en thema's die al behandeld werden in de vorige IPCO's. Ik vind deze bijeenkomst vooral bijzonder omdat we als mensen samenkomen zoekend naar gezamenlijke oplossingen, niet achter e-mails, WhatsApp, telefoongesprekken of moties, maar persoonlijk contact met misschien straks ook persoonlijke relaties en wie weet, vriendschappen. In de verslagen van de vorige IPCO's kwam ik telkens weer de vraag tegen: hoe kunnen we beter samenwerken? Of wat moet er veranderen om de onderlinge relaties te verbeteren? Soms is het antwoord simpel: gewoon te vinden bij het begin. Wat is de oorsprong van ons koninkrijk? Waarom zitten we samen? Wat is de basis van deze unie? Kunnen we daar iets veranderen? Geef het koninkrijk een nieuwe basis. We leven niet meer in de tijd waar we een Curaçaose zoon zouden kunnen uithuwelijken aan een Nederlandse dochter. Dus huwelijk kan de nieuwe basis niet zijn, maar vriendschap is wel een optie. Vriendschap moet de nieuwe basis worden van ons koninkrijk. Je probeert je vriend niet te veranderen. Je hoeft ook niet altijd eens te zijn met elkaar, maar je respecteert elkaar, je luistert naar elkaar en je weet wat je aan je vriend hebt. En vriendschap kijkt niet naar de verschillen. Geen enkel land in ons koninkrijk is hetzelfde. Als ik Aruba bezoek, valt het mij altijd op hoe patriotisch de inwoners zijn. Alhoewel men ook daar Papiamento spreekt, is de intonatie en boodschap anders. Ik heb een stukje Aruba in mij. En nee, het is niet de Saco di Felipe of de Pambati die ik altijd eet als ik daar ben. Mijn familie heeft vrienden in Aruba, die altijd voor ons klaarstaan en die wij een warm hart toedragen. Vrienden die familie zijn geworden. Niet alleen mijn familie, maar velen in Curaçao getuigen van deze band. Vers in mijn geheugen is nog steeds de steun die we van Aruba kregen met het opnemen van COVID-patiënten. Nogmaals bedankt. Maar dat gevoel heb ik ook met Sint Maarten. Mijn vorige functie gaf me de mogelijkheid om regelmatig naar Sint Maarten te reizen. Een trots volk met een enorme veerkracht. Als je ziet hoe ze telkens weer opstaan na een orkaanseizoen of tegenslag. Zeker een bron van inspiratie dat we niet moeten onderschatten. Mijn vrienden in Sint Maarten nemen geen blad voor de mond. Ze zeggen het zoals ze het zien. Vrienden die familie zijn geworden. Nederland is natuurlijk groter en alhoewel ik vaak ben geweest, kan ik niet zeggen dat ik het helemaal ken. Sinds kort moest mijn oudste dochter naar Nederland emigreren om te studeren. Dus bleven we met mijn familie een maand in Nederland om haar voor te bereiden. We besloten ook om de snelweg te vermijden, om meer te zien. Wat een prachtig land. Nette straten, ordent. Het lijkt wel tot in details gepland. We bezochten vrienden in Elburg, families in Groningen. Een stukje van ons bleef gewoon de donor binnen het koninkrijk. Mijn waardering hiervoor is ook groot. Geen enkel land binnen ons koninkrijk is hetzelfde. Er zijn grote verschillen, maar dat maakt ons juist groter. Vriendschap is de vertaler van deze verschillen. Misschien begrijp ik niet jouw positie of stelling op bepaalde thema's, maar vriendschap geeft mij een glimp van jouw hart en motivatie. Op het EPCO-programma is dit jaar weer ruimte gemaakt voor het thema betere en duurzame relaties binnen het Koninkrijk. Het Koninkrijk bestaat tegenwoordig uit 4 autonome landen. Het is ook duidelijk dat elk land een eigen weg heeft bewandeld om deze autonomie te bereiken. De ene democratie is jonger dan de andere en moeten allemaal de ruimte krijgen om te groeien,
De autonomie van de landen zou meer gestimuleerd moeten worden, ondersteund waar nodig, maar nimmer beperkt worden. Ondanks een relatie van meer dan 200 jaar komt het onderwerp betere relatie binnen het Koninkrijk telkens weer naar voren. De aandachtspunten gedurende de EPCO-vergaderingen die plaats hebben gevonden zijn ook geen uitzondering hierop. Men vraagt zich af wat er onophoudelijk verkeerd gaat. Bestond er ooit een relatie tussen de landen van het Koninkrijk der Nederlanden, waar wij allemaal als Nederlandse burgers trots op mogen zijn? Zijn wij allemaal gelijkwaardige Nederlandse burgers? Dragen we niet allemaal een steentje bij aan het uniek en mooi maken van het Koninkrijk? Of zijn wij zodanig gefixeerd op onze eigen belangen, dat de belangen van het Koninkrijk als geheel op de laatste plek terecht komen te staan? Als voorbeeld kunnen we verwijzen naar geschillenregelingen. Een onderwerp waar er jarenlang aan werd gewerkt en een consensus van inmiddels meer dan 5 jaar werd bereikt. Beste collega's, de geschillenregeling staat alweer op de agenda. Verder heeft de COVID-19-pandemie ons geleerd dat wij binnen het Koninkrijk nog sterker afhankelijk van elkaar zijn dan wij ooit hebben gedacht. Het is essentieel dat wij aan vernoemde punten stilstaan. Geen enkel land binnen ons Koninkrijk is hetzelfde. Elk land binnen het Koninkrijk heeft een eigen weg te bewandelen conform zijn autonomie. Deze autonomie dient dan ook volledig gerespecteerd te worden. Als landen binnen het Koninkrijk moeten wij op elkaar kunnen rekenen en vertrouwen. Wij zijn niet alleen en hoeven niet alleen te staan. Tevens moeten wij elkaar niet onbehoorlijk behandelen. Met andere woorden, moeten wij elkaar niet als onbekenden of vijanden beschouwen. De agendapunten van het EPCO van dit jaar bieden ons wederom een gouden kans om een aanzet te doen in de juiste richting. Als we dit EPCO grijpen om elkaar beter te leren kennen, om te begrijpen waar we allemaal vandaan komen en vooral beslissen waar we naartoe samen willen gaan, wordt dit een geslaagde EPCO. Misschien ben ik ambitieus of idealistisch, maar een vriendschap werkt gewoon. Vriendschap is de sleutel. Verdragen, moties, besluitlijsten zijn handig, maar niet sterker dan een vriendschappelijke band. Als volkvertegenwoordigers worden onze verantwoordelijkheden en uitdagingen met de jaren alleen maar groter en complexer. In plaats van elkaar als tegenstanders te beschouwen, laten wij samen staan als één Koninkrijk der Nederlanden, waar wij allemaal aantoonbaar gelijk zijn en van gelijke kansen kunnen genieten. Samen staan wij sterk. Wat een moment! Als landen bevinden wij ons momenteel in een gunstige situatie. De kracht van elke natie is in eenheid. Curaçao is klaar voor eenheid. Als land, maar ook binnen het Koninkrijk. We willen bouwen. We hebben meer te bieden dan zand en strand. Curaçao is niet te vergelijken met een gemeente. Met minder dan 200.000 inwoners hebben we een eigen haven, cultuur en de beste atleten. Onze democratie is levend en groeit gestaag. Dualisme is de nieuwe norm in ons parlement. Wereldwijd heerst het verlangen voor een andere vorm van politiek voeren. De bevolkingen zijn op de traditionele politiek helemaal uitgekeken. Dit is het begin. Laten wij als de vertegenwoordigers van onze respectievelijke bevolkingen gebruik maken van het momentum om te laten zien dat het kan en dat wij een betere en duurzame relatie binnen het Koninkrijk der Nederlanden zullen verwezenlijken. Daarvoor is de wil van alle landen nodig. Straks staan we voor grotere uitdagingen. Nu is het COVID, COGO, geschillenregelingen, maar straks is het besef van onze gezamenlijke geschiedenis en hoe we ermee omgaan zo groot
dat we er niet meer omheen kunnen gaan. Een nieuwe struikelblok of een kans voor genezing en betere diepgaande relaties. Misschien klinkt het profetisch, maar laten we nu al werken aan een sterke band die ons door alles heen zal helpen. Vriendschap gaat immers verder dan een week in Bonaire. Vrienden kunnen straks met elkaar in gesprek gaan, vragen stellen om inzicht te krijgen, alvorens over te gaan tot het maken van wettelijke regelingen die over een volk spreken, maar het volk zelf niet aanspreken. Geen enkel land binnen ons koninkrijk is hetzelfde. Het huidige koninkrijk van Nederland met de autonome landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten moeten af van politieke ruzies en onderlinge wantrouwen. Vriendschap moet de nieuwe basis worden van ons koninkrijk. Ik wens ieder een vruchtbare tijd hier in Bonaire en betere en duurzame relaties binnen ons koninkrijk. Dank u wel, mevrouw America Francesca, voor uw mooie bijdrage. En wat leuk ook dat u vermeldde dat u in Elburg bent geweest. Ik wil u natuurlijk ook uw dochter heel veel succes wensen met haar studie in Groningen, denk ik. Ja, precies. Nou, dat is ook een van de mooiste universiteiten die in Nederland te vinden zijn. Dan geef ik graag het woord aan de heer Todé, de voorzitter van de Commissie Rijksaangelegenheden van het Parlement van Curaçao. Hij zal ons bijpraten over de recente ontwikkelingen op Curaçao. Voorzitter, het protocol is al gediend. Laten we eerst beginnen met een bon tardi aan alle mensen van Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten en ook Nederland, die via die link of YouTube ons kunnen volgen. Geachte collega's, dames en heren. Op 19 maart 2021 zijn er op Curaçao verkiezingen gehouden voor de staten tegen de achtergrond van een structurele verzwakking van pijlers van het sociaal-economische welzijn van het land. De reeds in de tweede helft van de laatste decennium van de vorige eeuw ingezette stagnatie heeft zich de laatste jaren omgezet in een aanhoudende krimp in de economie. De gevolgen hiervan waren al jaren, zelfs voor 10 oktober 2010, merkbaar. Voorzitter, reeds in het rapport van de commissie van Lennep, Schuld of Toekomst, van 1996, werd ervoor gewaarschuwd dat zelfs wanneer men de beheersbaarheid van de financiële situatie als vertrekpunt zou willen nemen, dan nog geen duurzame oplossing zal kunnen worden gevonden zonder een dramatische verbetering in de output van de economie. De regering meent, meneer de voorzitter, dat gelet op het feit dat sinds medio jaren 90, met uitzondering van enkele jaren, de economie gestagneerd is geweest en sinds medio de laatste decennium zelf is gaan krimpen. De armoede, meneer de voorzitter, sociaal-maatschappelijke achterstanden en de achterstand in zowel materieel als immateriële onderhoud, waarin het land in verschillende opzichten is komen te verkeren, kan volgens de regering niet langer worden getolereerd. Welvaart en welzijn van de burger moet de maatstaf zijn voor de welvaartsontwikkeling en niet alleen de stand van de overheidsfinanciën. De Curaçaoenaar, meneer de voorzitter, is over de jaren armer en armer geworden. Het BBP, dus het bruto binnenlands product, per capita, ofwel het inkomen per hoofd van de bevolking op Curaçao, is over die periode alleen maar achteruit gegaan. Met andere woorden, het gemiddelde inkomen per inwoner van Curaçao is afgenomen.
Over de laatste 10 jaren alleen daalde de BBP per capita van 35.000 gulden naar minder dan 25.000 gulden. Dit volgens de cijfers van de centrale bank, meneer de voorzitter. Ik heb ook cijfers gezien die spreken van een daling naar 19.000 gulden. Hoe dan ook, sedert 10 oktober 2010 stond Curaçao onder het toezicht van College Financieel Toezicht, de CFT. De bezuinigingen waarop het CFT heeft gestaan, hebben alleen bijgedragen aan het vicieuze cirkel van bezuinigingen, minder economische groei en dus minder belastingopbrengsten. Voor Curaçao, meneer de voorzitter, staat doelmatigheid centraal. In de zin dat alle inspanningen moeten worden leiden tot de verbetering van het sociaal-economische welzijn van burgers van Curaçao. Meneer de voorzitter, de komende regeerperiode zal daarom niet alleen in het teken staan van herstel van de gevolgen van de coronapandemie, maar zal vooral in het teken staan van de versteviging van de grondslagen voor een duurzame sociaal-economische ontwikkeling van het land. Dat vereist, meneer de voorzitter, grootschalige, doch planmatige hervormingen en investeringen in het onderwijs, de infrastructuur, volksgezondheid en milieuvereisten. Een lange termijnplanning voor integrale ontwikkeling, gepaardgaande met een actieplan waarin voor voorgaand toetsing en evaluatie plaats is, zal onontbeerlijk zijn. Voorzitter, de regering acht het daarom nodig dat op korte termijn een dergelijke doorberekende integraal ontwikkelingsplan wordt voorbereid, welk daarna door de regering met de steun van de staten tot uitvoering zal worden gebracht. Curaçao kampt met structurele tekorten in de sociale fondsen, die alleen verholpen zou kunnen worden door een bevolkingsexplosie. Met andere woorden, de bevolking van Curaçao moet worden vergroot met meer belastingbetalers. Onafhankelijke landen in deze regio hebben programma's om nieuwe onderdanen aan te trekken in ruil voor substantiële investeringen. Ook binnen Europa is dit bekend, meneer de voorzitter. Ik noem Malta, Cyprus, Ierland. Voorzitter, omdat de Nederlandse nationaliteit een koninkrijksaangelegenheid is, kan Curaçao niet zelf met zo'n programma komen. Dus ik vraag af, moeten wij ons niet over dergelijke onderwerpen buigen wanneer we het willen hebben over de verbetering van de koninkrijksrelaties? Voorzitter, in dezelfde lijn vraag ik ook, wanneer gaan we het serieus hebben over de betrekkingen met Venezuela? Die betrekkingen vertegenwoordigen 20% van onze bruto nationaal product, meneer de voorzitter. Toch heeft dat geen rol gespeeld toen Nederland besloot om zich aan te sluiten bij de Europese sancties tegen Venezuela. Verbetering van de koninklijke relaties houdt dus ook in dat men elkaars belangen deugdelijk in acht neemt bij het komen tot dergelijke beslissingen. Er is een traject uitgestippeld met een landspakket voor de landen, alhoewel de regering zich grotendeels kan vinden in de doelstellingen van het landspakket voor Curaçao en het door de Raad van State van de Koninkrijk en de Raad van Advies van Curaçao uitgebrachte adviezen ten aanzien van het COHO is. Zij stellen van mening dat de begeleiding en aansturing van zo'n ingrijpende hervormingsprogramma alleen kans van slagen heeft als het wordt aangestuurd binnen het kader van autonome bevoegdheden van de organen binnen het staatsbestel. Vooruitlopend op 3 september, meneer de voorzitter,
de datum waarop de Rijkswet openbaar wordt gemaakt, rekenen de Staat van Curaçao bij voorbaat op een goede samenwerking met de Staten-Generaal en de overige parlementen binnen het Koninkrijk, om te komen tot een door alle landen gedragen Rijkswet. Bij dit alles staat zelfredzaamheid, gelijkwaardigheid en respect voorop. Met deze woorden, meneer de voorzitter, wens ik u allen namens de Curaçaose delegatie een vruchtbare IPCO toe. Ik dank u. Dank aan de heer Toldé. Ik wil graag wederom even elke delegatie de kans geven u een vraag te stellen. Ik kijk eerst naar Sint Maarten, of daar vragen leven. Nee, dan kijk ik naar Nederland. Nederlandse delegatie. Ja, mevrouw Wuiten. Gaat u gang. Dank, een korte vraag. Hartelijk dank. Even kijken of de microfoon van mevrouw Wuiten hier aangezet kan worden, hier vooraan. Die staat open. Oh ja, dan is het goed als u in die microfoon. Ja, gaat u gang. Ja? Dank, voorzitter, en dank voor de woorden, bemoedigende woorden van Curaçao. Eén vraag. Ik hoorde de heer Toudé net iets zeggen over een integraal ontwikkelingsplan als basis voor de toekomst van Curaçao. Kunt u wellicht iets toelichten hoe dat zich verhoudt tot de landspakketten en de hervormingen die daar aan ten grondslag liggen? Ja, oké. Die landspakketten die zijn met de landen al overlegd. Dus Nederland met Curaçao. Daar hebben ze al overlegd hoe de landspakketten in elkaar zitten en hoe ze eruit zullen zien. Maar die integrale plan, dat hoort ook bij. Die integrale plan moet ook een part zijn van de landspakketten die voor de landen gelden. Dat is voor ons belangrijk, omdat die integrale plan wij zelf kunnen zien wat wij nodig hebben en hoe wij met deze plan kunnen omgaan voor de zelfredzaamheid van Curaçao en onze bevolking. Dank u wel. Dan kijk ik even naar Aruba of daar nog iemand is die een vraag wil stellen aan de heer Toudé. Nee, dan was u hartstikke duidelijk. Dan dank u voor uw bijdrage over de recente ontwikkelingen op Curaçao. Dank u. En dan ga ik door naar Sint Maarten. En namens Sint Maarten, zowel als opening, maar ook als update over de situatie op Sint Maarten, zal de vicevoorzitter van het parlement van Sint Maarten spreken. En dat is de heer William Marlin. He's going to speak in English. Mr. Marlin, the floor is all yours. Thank you and good morning, good afternoon rather. Mr. Chairman, honorable chairpersons and members of parliaments of the 4 countries within the kingdom. It is truly an honor to be able to address you here today in my capacity of vice chairperson and delegation leader of the Parliament of St. Martin. And may I add, once again, in person. COVID-19 numbers worldwide are rising due to Delta variant, and St. Martin is no exception. However, we must all find a way to get back to normalcy, as this is good for our people and our economies. As we are all aware, the last 2 IPCOs were held in a virtual setting. These virtual IPCOs offer the opportunity, not being able to travel, to still dialogue and discuss with our other colleagues from the parliaments of the other countries within the kingdom on several topics such as the development surrounding the coronavirus, the cooperation within the kingdom, and possibilities for further cooperation. During these IPCOs, delegations also agreed to have more informal virtual contacts with each other, especially before a topic that has to do with the kingdom or a specific country within the kingdom is up for debate in one of the parliaments. We have experienced that this works, and I encourage all to continue doing this. In May 2021,
delegations from the parliaments of the Caribbean countries were all geared up to have their special delegates participate in the deliberations of the First Chamber on the Kingdom Law Dispute Regulation. However, at the last minute, it was decided to postpone the handling based on a request of the State Secretary in which he indicated that it became clear that there was no support for the draft in the parliaments of the countries in the Caribbean. In the meantime, the State Secretary has retracted the draft Kingdom Law. Therefore, it is important that during this IPCO, we chart a way forward regarding a dispute regulation that is not only necessary, but mandatory as well for all the Kingdom partners. Considering that all other countries have recently had elections resulting in a new composition of the parliaments, but also of the IPCO delegation, this IPCO will not only be characterized by discussions on topics as previously mentioned, but also us as colleagues getting to know each other. It is in this space we will need to deliberate on how we move forward with this kingdom to the benefit of us all. Another important topic on the IPCO agenda is the promotion of cooperation and the implementation of the country packages, where we will discuss the country packages that the governments of Aruba, Curacao, and St. Martin have agreed to carry out. Although the Consensus Kingdom Law Caribbean Reform Body for Reform and Development, the so-called COHO, is not specifically on the agenda, and the Kingdom government expects to submit the draft after September 3rd, we must realize that these two country packages and the COHO have a lot to do with each other. They're actually Siamese twins. It is therefore my wish that for this IPCO and moving forward, that we meet based on openness, understanding, constructive dialogue, and trust in order to benefit all citizens of the kingdom. I thank you for your attention. And I immediately, as the chair announced, will make an overall presentation on behalf of the Parliament of St. Martin as well. Allow me to quickly continue with this presentation on behalf of our Parliament on the recent developments in St. Martin. Allow me to firstly share with you a few updates regarding the Parliament of St. Martin. The state of affairs of the Parliament of St. Martin. Since our last update with you in January of this year, the composition of the Parliament of St. Martin has remained the same with 6 factions. After reverting to the meetings in the Legislative Hall in November 2020, the Parliament continues to meet in the Legislative Hall, taking hygiene guidelines and protocols into account. These past few months, the Parliament and its permanent and ad hoc committees continue to meet with the government and community stakeholders regarding topics such as special education, the finances of the country, immigration, the relationship between St. Martin and the Netherlands, and the country packages, just to name a few. On February 2nd and 3rd of this year, Parliament approved 3 important national ordinances. The first one being temporary national ordinance on the standardization of top incomes and adjustment of employment conditions at semi and public sector entities. The second ordinance was the temporary national ordinance on the amendment of the employment conditions of political authorities. And the third one, the temporary national ordinance COVID-19 cuts employment conditions for civil servants. No member of the Parliament was happy and proud to lend his support to these ordinances. But these national ordinances were drafted based on the conditions from the Netherlands in order to receive liquidity support. It is noteworthy to mention that the Ombudsman of St. Martin, the guardian of our Constitution,
filed court cases at the Constitutional Court of St. Martin for review of these 3 temporary national ordinances, citing that they are in contravention with the Constitution based on incompatibility with the right to undisturbed enjoyment of property and incompatibility with the equality principle. The court hearing, interestingly, took place last Friday, August 20th, while our delegation was actually traveling on our way to Bonaire for this IPCO. We are now all, the entire St. Martin, eagerly awaiting the judgment of the Constitutional Court. On July 1st, 2021, Parliament also accepted the National Ordinance Budget 2021. And for the first time, a record number of 7 amendments were accepted by Parliament on this national ordinance, reallocating funds to education, the arts, tourism, the economy, sports, and the environment. During the handling of the budget, a special motion submitted by Member of Parliament George Pantaflet of the National Alliance was also accepted. The motion called on the government in their discussions with the Dutch government to make it a priority to request debt cancellation, as this is the only recourse for St. Martin to get out of this debt and execute its social and economic duties as it relates to the citizens of our country. Quite recently as well, as I believe everyone in here would know, the IMF has indicated that the countries cannot pay back these loans and that they should be grants. Thus, it behooves all partners to assess this situation carefully and have honest and open discussions, as has been expressed by every delegation, as true partners in this kingdom. Lastly, in 2019, a motion was passed in the second chamber calling on the government to come up with a proposal before October 1st, 2020, to establish clear, unambiguous, and workable relationships and responsibilities within the kingdom. To this effect, the chairperson of our parliament requested the Prime Minister to communicate with the Netherlands regarding the establishing of work groups to map out the responsibilities of the kingdom partners. And I want some recent developments in St. Martin. It is no surprise that almost exactly 4 years after the passing of Hurricanes Irma and Maria, the reconstruction efforts in St. Martin are still ongoing. Time and time again, it is mentioned that the rollout is taking too long. Permit me now to highlight a few projects being carried out by the NRPB, the National Recovery Plan Bureau, under the Trust Fund and the World Bank. Recovery Trust Fund and the NRPB. First project, the Emergency Recovery Project 1 has started, and the total disbursed to date of the 55 million committed is only 39.6 million, which is like 71% of the total grant. Additional financing of 45 million was approved this year, and this will go towards government prioritized projects such as a mental health project and the upgrading of sports facilities, including for schools. Secondly, under the Emergency Income Support and Training Project, to which a total of 22.5 million was committed, 88.5% has been disbursed. The continuation of the first component, which was the training program, was not approved. However, the second component is underway. The second component is the development of an integrated social registry system. To date, only 59% of the total grant financing for the Hospital Resiliency and Preparedness Project has been dispersed. The completion of the main building is expected
by the end of 2023, while an additional wing is expected in early 2024. Fourthly, the Emergency Debris Management Project, and I beg your keen attention for this one, is related to improving the Pawn Island dump site known to every one of you who have visited St. Martin. The total amount approved for this project is $50 million. However, to date, only $9.58 million has been disbursed. We intend to take a critical look at this project, along with underlying policies. And why do I say so? Or why would you ask? Under the agreement, the World Bank is relocating mostly undocumented persons who reside illegally around the dump site, and some also operate a little business. Some have built a home illegally. And under the agreement with the World Bank, homes will be built for these persons and on land which the government had secured several years ago for the construction of a social housing project for St. Martin residents, a project that has been spending now for several years. Based on policies and project safeguards of the World Bank, undocumented persons may not be deported. So in essence, these undocumented persons, with the assistance of the Recovery Fund and the World Bank, will legitimize a load of undocumented people, build homes for them on land that was destined to build homes for the local people, and at the same time, compensate them for the loss of business or relocate their business and thereby legitimizing the business. Now, it sounds nice, but at a given moment, the local population is going to ask, what about me? Fifthly, the Airport Terminal Reconstruction Project. The Airport Terminal Project finances the full rehabilitation of the airport terminal building with improved standards and is being implemented by the NRPB together with the airport project team. To date, the World Bank has disbursed a mere 17.7 of the total grant financing of $72 million. Since our last meeting, Ballas Needham International Projects BV, following a selection process launched by the airport, was selected as the general contractor for the airport terminal reconstruction project. It is the hope that with this, the airport reconstruction finally gets moving. And lastly, on this project's number 6, the Digital Government Transformation Project, to which $12 million has been committed, aims to enhance government service delivery and access to public service for citizens and businesses, and to strengthen the resiliency of government's digital infrastructure. This project coincides with the country packages under B11. It must be mentioned that as of June 15th, 2021, of the total 311.4 million committed, only 37.6% has been disbursed, which is a total of 117 million of a 500 million fund established after the hurricane. Permit me to bring you some information on the COVID-19 situation in St. Martin. Currently, the Delta variant is spreading rapidly among the community. As of August 20th, St. Martin has registered a total of 3,394 confirmed COVID cases, with presently 315 active cases
242 deaths so far. There has been 25,043 first dose vaccines given and 22,726 second dose vaccines. St. Martin is currently at approximately 40% vaccinated, of which 90% have received both shots. The Minister of Public Health has informed that a study is currently being conducted on the reasons for vaccine hesitancy on the island. The ministry is working on strategies to reach out to the population to increase the vaccination numbers and also on a policy regarding unvaccinated persons in the labor sector. The ministry is also working on the introduction of the DCC app, which will be used for social activities and events. The food voucher program. The government of St. Martin received subsidy from the Netherlands for the food voucher program. Initially, the food voucher program was carried out through Dutch funding via the Red Cross. But recently, it was transferred to the responsibility of the government, and the government has engaged the St. Martin Development Fund to execute the program. This program has been extended for the months of August and September. The registration and distribution activities began in July using an e-voucher. Via these e-vouchers, approved beneficiaries receive an amount of either 300 guilders, 450 guilders, or 60 guilders based on the number of verified members in the household. The country packages. The implementation of the country reform packages are ongoing based on the implementation agenda. The monitoring committee updates the Prime Minister bi-weekly on this. St. Martin received the 6th tranche of liquidity support from the Netherlands last week. The Parliament continues to question government and the implementation of the reform packages. Based on recent experiences, it is, however, important to mention that in the event that there is a need for liquidity support, there should be some sort of a guarantee that the countries can receive the necessary basic funds to meet their minimum obligations, such as salaries and health care, although not meeting all the conditions at that time. In such a case, the liquidity support will be partially granted, awaiting the countries meeting the conditions for the full amount of the liquidity support at that time. I want to close by thanking you for your attention and wishing you all of us, a pleasant and fruitful remainder of this IPCO. If there are any questions, I will be happy, along with the other members of our delegation, to answer them. And at this point in time, even though you have the booklet, since our delegation is by far the smallest, we have MP Grisha Heilige-Marten, that is the second Vice Chair of Parliament and Vice Chair of the committee. We have MP Melissa Gums, faction leader of the Party for Progress, and we have traveled also, like everyone else, with our griffier, Mr. Garrick Richardson. I thank you for the opportunity, and if there are any questions, we will gladly address same. Thank you very much, Mr. Marlin. And MP Marlin is happy to take your questions. I'll first look at the delegation of the Netherlands to see if anyone has a question for Mr. Marlin. That doesn't seem to be the case. Then, Mr. Roosmalen. Kunt u ietsje zeggen over, u heeft gezegd van er komt nog nader onderzoek naar waarom die vaccinatiegraad zo laag is en wat er moet gebeuren om die vaccinatiegraad verder te verhogen. Daar was u heel duidelijk in. Toch is die 40% die u noemde, nou ja, ook in het Koninkrijk aan de lage kant. Kunt u iets van een idee geven, en we kunnen er later ook in deze conferentie nog wel ook informeel over spreken, waar die twijfel of die hesitation bij mensen op Sint Maarten zit
om zich te laten vaccineren? Like I said in my presentation, the minister will be conducting an investigation. So as long as the investigation is not conducted, I can only speculate. And there are several reasons going around. One, everybody is connected to the internet, to social media. And I'm sure all of you are familiar with the thousands of videos that are uploaded every day with reasons why not, reasons why not, reasons why not. It's a hoax. It is not true. It will kill you. It's causing and it's causing. That's one of the reasons. Secondly, we share our 37 square mile island with the French side. And on the French side, there is a movement to rebel against supposed intentions of the French government to come with a lockdown and a forced vaccination on the population. So there is a group that has started protesting, and because of the nature of our island with free movement up and down, they come over on the Dutch side, they have interviews, people are listening, and they have some people who are supporting, and daily, every member of parliament is inundated with messages. You see, that's why you're not supposed to take it. And for St. Martin, it is very common to tune in to CNN and MSNBC for news on cable television, rather than, like, for instance, in Curacao and Aruba, where sometimes it was more oriented to Venezuela and locally even. And there you have that battle between the Republicans and the Democrats. It's a lie, it is not true, and people are caught in between. Just after we arrived here, we saw, well, just after, I think it was yesterday, we got the news that, or it's today, Pfizer was now fully approved. And the immediate reaction of some of us was, okay, let's hear now what the naysayers, because there are some people who are saying, no, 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 it's not fully approved, so I won't take it. And lastly, we have had several church leaders who have preached to their congregation, do not take the vaccine, it is not safe, Satan is in it, and you name it, to the point where we've had deaths in the immediate family of one of the pastors, his father and his brother. One of his younger brothers passed, and he continues to admonish people not to take it because government is not telling you the truth. So when you live in a small society where people belong to churches that tell them don't do it, and you're getting social media that is saying don't do it, they don't read the many messages that are saying it is good, it is advised, you should do it. So that's the struggle that we find ourselves into. Thank you for your honest and comprehensive answer to Mr. Rosenmuller's question. Just a brief follow-up. Is the vaccination rate higher among the elderly on the island, or is the vaccination rate even among the adult population? Before the vaccination, and because of the instructions, so to speak, that we get from the Netherlands that is supplying the vaccines, initially they had to follow strict protocols. So you couldn't get priority. The politicians, for instance, members of parliament, wanted to lead by example and say, hey, if we take the vaccine, our supporters, our voters would quicker believe in it. So no priority to the politician. It has to go by age. Lucky for my age, I was able to be among the first group. But we were restricted up to 18 years, and it is only recently that it was approved to administer between 12 and 18 as well. So
there's a small group in that age group now that has had it so far, but the minister particularly is on an aggressive campaign to involve as many people as possible. And the other problem that I'm sure Aruba and Curacao, with many Venezuelans, we with Venezuelans and Dominicanos and Haitians and Jamaicans, we have a large immigrant undocumented population that sometimes they are afraid to come forward because they are afraid that it will be linked with deportation. So if I come forward and identify myself that I need vaccination, even though it's not the case, but they will remain in their little corner, afraid to come forward because staying on the island is more important than getting the vaccine. Thank you very much. I'm now looking at Aruba to see if anyone from the delegation of Aruba has a question for you. No, that's not the case. On the side of Curacao, perhaps? I don't see anyone raising his or her hand, so thank you very much, Mr. Martin, for your contribution this morning. Thank you. Then it's time to move on to the Netherlands. En ik ga weer in het Nederlands verder natuurlijk. Ik geef het woord aan de heer Rozenmuller, de delegatieleider van de Nederlandse delegatie. En die zal een update geven over de stand van zaken in Nederland. Ja, voorzitter, delegatieleiders, statenvoorzitters en dierbare collega's van de staten van Sint Maarten, Curaçao en Aruba. De Nederlandse delegatie vindt het fantastisch elkaar weer live te ontmoeten nadat we dat meerdere keren digitaal hebben moeten doen. De kern van ons werk is als IPCO om informatie met elkaar te delen, concrete afspraken met elkaar te maken, regeringen daarop aan te spreken en niet in de laatste plaats natuurlijk de kern van ons werk is regeringen te controleren. Velen hebben sinds kort een nieuwe plek in hun parlement. Er zijn 3 verkiezingen geweest het eerste halfjaar van 2021. Nederland was de eerste. Op 17 maart. Curaçao was de tweede uit mijn hoofd op 19 maart. En een kleine 1,5 maand, 2 maanden later volgde Aruba. En hoewel wij de eerste waren die landelijke verkiezingen voor de Tweede Kamer hadden, denk ik dat al wel vaststaat dat we de laatste zijn die een regering hebben. Dus als er iemand is onder jullie die in jullie land al een regering hebben, op basis van een recente verkiezing, en jullie kunnen ons een tip geven hoe je zo snel mogelijk, sneller dan na een half jaar een regering hebt, dan zijn wij natuurlijk, staan wij open voor die tips. Want er is in Nederland, in de politieke situatie, nog niet eens een doorbraak als het gaat om de vraag wie met wie gaat praten over een regering. En we kunnen daar natuurlijk hier en daar een grapje over maken. Maar het is toch eigenlijk slecht te moeten vaststellen dat daar waar het parlement gekozen is, er nog geen regering is na nu in Nederland 5, 6 maanden. Daar zijn natuurlijk allemaal argumenten voor, maar uiteindelijk telt het resultaat en dat is toch in een van de democratieën van ons koninkrijk niet goed. Het duurt te lang. Ik was blij, en dat is het voordeel als je als delegatieleider als laatste mag spreken, om de warme woorden te horen van de delegatieleiders van zowel Aruba als Curaçao, als ook Sint Maarten, als het gaat om de ambitie die we met elkaar in koninkrijksverband zouden moeten hebben. De woorden van mevrouw America Francesca over vriendschap kwamen uit haar hart, zo heb ik begrepen.
Wij zullen goed op uw dochter letten in het Europese Nederland. Maar die vriendschap, die zullen we hier ook als parlementariërs moeten zien te ontwikkelen. En zeker in een delegatie als de onze, waar er een kleine minderheid is die meerdere IPCO's heeft meegemaakt, maar een grote meerderheid is die voor het eerst een IPCO volgt en daarin participeert. Ook die grote meerderheid kijkt natuurlijk uit naar het opbouwen, het ontwikkelen van vriendschappen met parlementariërs in Sint Maarten, Aruba en Curaçao. Ik wil in ons verhaal iets zeggen over de situatie in ons land. En zoals u maar al te goed weet, kent ons land een Europees deel en een Caribisch deel. Ook na het IPCO van, de digitale IPCO van begin dit jaar, is er de meeste aandacht uitgegaan naar de hele bestrijding van de COVID-pandemie. Zoals in alle landen van het Koninkrijk, kan ik nu als laatste spreker vaststellen. Want die pandemie heeft dus in alle landen van het Koninkrijk en zeker ook bij ons, zowel in Europees Nederland als in Caribisch Nederland, grote impact gehad op de volksgezondheid. Op Bonaire zijn nu nog 24 cases en is de vaccinatiegraad 69%. Sint Eustatius, nu nog 3 cases, 45% vaccinatiegraad. Saba, nog 2 cases en een hogere vaccinatiegraad dan 80%. In Europees Nederland naderen wij een vaccinatiegraad van 85% en hebben we eigenlijk nu net een 4e piek achter de rug in de zomer en worden wij nog dagelijks geconfronteerd met om en nabij de 2000 à 2500 positieve besmettingen. Dat is veel minder dan een week of 6 geleden, maar we krijgen op een of andere manier dat aantal niet terug naar onder de 500, laat staan nog verder. Sprekend overigens over die cases en de vaccinatiegraad op de BES. Ik denk dat ik kan zeggen dat zowel de bestuurders op de BES als de bewoners op de BES ons, Europees Nederland, dankbaar zijn voor de steun die er is verleend in het kader van de bestrijding van de pandemie. En gisteravond hebben we dat nog gezien toen wij enige investering deden in de horeca na een lange vlucht. Toen zeiden zij ook daar, ja, het is nu hartstikke druk op Bonaire, maar het is wel heel lang heel stil geweest. En zonder die steun van Nederland, zoals ze het daar dan ook zeggen, hadden die ondernemingen niet kunnen overleven en waren er heel veel meer kopje onder gegaan. Maar de gevolgen voor het toerisme is niet alleen maar hier op Bonaire zichtbaar, of op Saba, of op Statia, is ook in ons eigen land zichtbaar. Heel veel Europese Nederlanders hebben hun vakantie in eigen land doorgebracht en we hebben veel minder mensen vanuit het buitenland kunnen verwelkomen. In die zin raakt het ook allerlei economische sectoren op een onevenredige wijze. En ook de evenementenindustrie, u weet het allemaal, heeft ook afgelopen week nog van zich laten horen. Terwijl andere economische sectoren gelukkig weer aantrekken. En ik moet daarbij zeggen dat in Europees Nederland de economische gevolgen beperkt lijken te zijn. Er weer sprake is van economische groei met alle gevolgen van dien. Bijvoorbeeld grote personeelstekorten in diverse sectoren. Sprekend nog even over Bonaire, Saba en Statia. Wat we zien, dat is dat gelukkig de vacature op Statia, daar waar het betreft de regeringscommissaris, vervuld is en dat Alida Francis daar de nieuwe regeringscommissaris is geworden. Bonaire zou ik
iets meer aandacht willen geven. Niet alleen maar omdat wij daar hier te gast zijn, maar ook omdat we ook vanochtend als delegatie al een paar indrukwekkende ervaringen hebben opgedaan. Uit alle contacten die wij hebben met Bonaire blijkt elke keer dat er een aantal dingen echt verbeteren. Ik noem bijvoorbeeld de verbetering in de kinderopvang. Ik noem bijvoorbeeld de verbetering in de zorg. Ik noem ook de verbeteringen op het terrein van het onderwijs, waar we ook nog weer later deze week kennis van zullen gaan nemen. Maar er zijn onverminderd grote uitdagingen, waarbij er elke keer tenminste 2 heel expliciet benoemd worden. Dat is de staat van de wegen, lees de infrastructuur. Gelukkig zijn er nu aanbestedingen gedaan en kunnen die uitgevoerd worden. En hoop ik dat de bevolking dat ook op hele korte termijn zal zien in verbeterde weginfrastructuur, onder andere. En 2, de armoedeproblematiek, die er voor de pandemie al was. Maar de pandemie heeft natuurlijk de armoedesituatie, die schrijnend was, verscherpt. En dat is natuurlijk niet iets wat we alleen op Bonaire zien. Dat zien we op meerdere eilanden. Dat zien we in het hele Koninkrijk. Dat zien we in de hele wereld. De gevolgen van die pandemie op sociaal terrein, die zijn ongelijkwaardig. En vanochtend hebben wij als delegatie met koppeltjes, zijn we met grote dank aan Nina Den Heijer, die dit georganiseerd heeft voor ons, zijn wij de wijken ingegaan en hebben we met mensen gesproken die echt in een hele moeilijke situatie zitten. Moeilijk als gevolg van hun gezondheid. Moeilijk als gevolg van huisvesting. Moeilijk als gevolg van het verliezen van werk, het niet of nauwelijks krijgen van onderstand en daarmee echt in een armoedige situatie zitten. Moeilijk vanwege het feit dat ze 2 kinderen hebben die speciaal zijn, zoals dat in ons geval heette, en 18 of 22 zijn met een IQ van 5 of 7 jaar. En om dan te overleven in een eiland als Bonaire is ongelooflijk ingewikkeld en voor ons als Europese Nederlanders toch moeilijk te doorgronden. En die confrontatie, die is zinvol, maar noblesse oblige. Het verplicht ons om toch te kijken of we de situatie van deze mensen, die groeit en groeit in aantal, kunnen verbeteren. En het is elke keer zo dat met desastreuze ontwikkelingen, van welke aard dan ook, en nu heb ik het even over de pandemie, het toch vaak de kwetsbaarste groepen zijn in de samenleving die de hardste klappen krijgen. Niet de enige klappen, maar de hardste klappen. Het zijn de kleine ondernemers die de hardste klappen krijgen. Het zijn jongeren die harde klappen krijgen. Niet in de laatste plaats, daar waar het betreft de mentale gezondheid. Het zijn ouderen in verpleeghuizen die de hardste klappen krijgen. En dit vraagstuk over hoe we daar nu als Europese Nederlandse politici ook naar de BES-eilanden toe mee omgaan, stelt ons voor nieuwe vragen die voor een deel geadresseerd zijn in een IBO-rapport waar Jeroen Recour veel energie in heeft gestoken als voorzitter. En die gaan over de vraag, hoe kunnen wij beter doordenken hoe die relatie met Bonaire, met Stesia en met Saba kan worden georganiseerd op een zodanige wijze dat datgene wat goed gaat, goed blijft gaan, maar datgene wat beter moet, ook daadwerkelijk beter zal gaan in het belang van de bevolking. Het tweede deel van mijn verhaal, meneer de voorzitter, zal gaan over 4 incidenten die staan voor uitdagingen waar Nederland voor staat. En ik wil beginnen met de verschrikkelijke moord een aantal weken geleden op Peter R. de Vries. Er is niemand in deze zaal die daar geen kennis van genomen heeft. En ik doe het allemaal even heel kort. Maar die moord op iemand die onbaatzuchtig streed voor rechtvaardigheid, laat zien dat wij een groot probleem hebben
als het gaat om de bestrijding van criminaliteit, de bestrijding van drugsgerelateerde criminaliteit en het hele vraagstuk van de ondermijning, een beetje een deftig woord voor de vermenging van de onderwereld en de bovenwereld. En ik zeg maar ondubbelzinnig dat wij daar als Europees Nederland een groot probleem mee hebben. Ik zet er ook nog een dikke streep onder, omdat ik weet dat we niet het enige land in het Koninkrijk zijn die daar een probleem mee hebben. Maar ik wil daar maximaal transparant over zijn. En dit zal politiek en maatschappelijk de komende periode nog heel veel aandacht vragen, maar ook krijgen. Ook van een nieuw kabinet. Van welke samenstelling dan ook. 2. U heeft kennis genomen, een half jaar geleden, van het rapport onder leiding van onze voormalige dierbare collega Chris van Dam over de kinderopvangtoeslag. Een rapport waar de minister-president kristalheldere woorden over gesproken heeft en zich namens de regering geëxcuseerd heeft voor datgene wat duizenden gezinnen is aangedaan. Dat incident staat voor de uitdaging die wij hebben om niet alleen maar beleid te maken, maar het ook op een goede, effectieve wijze uit te voeren. En je zou misschien kunnen zeggen dat als je dat ook nog koppelt aan een rapport waar een andere dierbare collega van de Commissie Koninkrijksrelaties uit de Tweede Kamer veel energie in heeft gestoken en voorzitter van was, André Bosman, naar de hele uitvoeringsorganisaties. En dan zou je kunnen denken aan het UWV of het CBR, de club van de rijbewijzen, waar het allemaal niet goed loopt of liep. Wij hebben als Europees Nederland misschien op een bepaalde mate wel minachting voor uitvoering, die op een bepaalde manier ook leidt tot het niet serieus nemen van klachten van burgers als het gaat om de effecten van beleid. En dat we een overheid hebben die misschien te veel georganiseerd of georiënteerd is op wantrouwen in plaats van vertrouwen. Die woorden zijn het afgelopen half jaar in het Nederlandse parlement, met name in de Tweede Kamer, veel, want daar worden die debatten gevoerd uiteraard, veel genoemd. Nadruk op uitvoering is een taak die ons de komende periode zal bezighouden. Een derde incident, zal u ook denk ik via de beelden niet zijn ontgaan, ze waren indringend, is de enorme wateroverlast in het zuiden van Limburg aan het begin van de zomer. Maar water trekt zich van grenzen niks aan, dus het was wateroverlast in Limburg, het was wateroverlast in België en in Duitsland. Met gelukkig bij ons geen dodelijke slachtoffers, maar in België tientallen en in Duitsland honderden. En dat incident staat voor het vraagstuk van de klimaatverandering, waar internationaal, wereldwijd afspraken over zijn gemaakt, die we moeten uitvoeren. En Nederland heeft daar nog een enorme uitdaging. Natuurlijk, er gebeurt veel. Er moet ook nog meer gebeuren. Maar die opgave, die kan alleen maar internationaal uiteindelijk succesvol zijn. En Nederland zal daar zijn fair share in moeten nemen. En misschien tot slot, voorzitter, het nieuws de afgelopen 2 weken in Nederland wordt gedomineerd, niet door de kabinetsformatie, niet meer door water. Dat wordt gedomineerd door de dramatische situatie in Afghanistan. Waar Nederlandse troepen in NAVO-verband moedig werk hebben verricht, onder extreem moeilijke omstandigheden, met heel veel andere landen, gedurende een lange tijd, zoals u weet. En dat incident, vergeef me dat ik het bijna een incident noem, staat eigenlijk voor de vraag hoe we op een effectieve wijze de strijd tegen het internationaal terrorisme kunnen voeren. Hoe we terreurgroepen die bewegen over grote delen van de wereld effectief zouden kunnen bestrijden. Wat je zou moeten doen met nation building
en democratie als exportproduct. Een ongelooflijk ingewikkeld dilemma. Hoe je dat internationaal doet, maar ook, en dat was het debat wat wij nu de laatste tijd vooral hadden, wat je dan doet als je in zo'n land bent en je hebt heel veel mensen die voor jou als internationale gemeenschap of lees Nederland werken. Wat je dan met die mensen doet op het moment dat er sprake is van een regime change en zij onder grote angst voor dat regime niet weten welke kant ze op moeten. En Nederland doet alles om die mensen een gastvrij onderkomen te geven in ons eigen land, zoals andere Europese en niet-Europese landen dat gelukkig ook doen. Voorzitter, ik ga afronden. Ik heb iets gezegd over COVID. Ik heb de situatie in de BES geprobeerd te schetsen en ik heb 4 incidenten genoemd die staan voor 4 grote uitdagingen. En ik weet ook dat wij daarmee niet compleet zijn. Het is maar een schets, maar die schets is natuurlijk niet willekeurig gekozen. Maar er zijn even zoveel andere nog nieuwe uitdagingen. Uitdagingen die we in alle landen van het Koninkrijk tegenkomen, die we met elkaar kunnen en moeten bespreken. En daarom kijken wij ook uit naar dit IPCO, waarin hier en daar toch ook maar de roze olifant op tafel moet komen. Het is gewoon slecht voor de koninkrijksrelatie dat wij nog steeds een geschil hebben over de geschillenregeling, terwijl we dachten er een paar maanden geleden vanaf te kunnen zijn. Ook na het debat 2 jaar geleden in de Tweede Kamer. Want wij hadden daar best een positief gevoel over met elkaar. Maar laten we dat de komende dagen bespreken. Zoals de uitnodiging die er is om op een constructieve, open wijze te spreken straks over de Rijkswet Coho, wat ons betreft aanvaard wordt. En als die Rijkswet in de Tweede Kamer wordt besproken en in de Eerste Kamer wordt besproken, dan denk ik dat ik namens de delegatie van Nederland kan zeggen dat jullie natuurlijk van harte welkom zijn. En dat dat misschien een Rijkswet is waarin we met elkaar moeten kijken of we alles wat we in vriendelijke en goede woorden tegen elkaar zeggen, gericht op vriendschap, gericht op samenwerking, gericht op de toekomst, gericht niet op bedreigingen, maar op kansen, om te kijken of we dat in dat soort trajecten ook kunnen verwezenlijken. Want uiteindelijk komt het aan op resultaten, komt het erop aan dat, zoals een van de collega's al zei, de bevolking van zowel Curaçao als Aruba, als Sint Maarten, als Nederland moet zien dat zo'n IPCO meerwaarde heeft. En ik denk dat dat een uitdaging is waar wij ook de komende dagen weer voor staan. Ik dank u hartelijk en wij kijken uit naar een heel constructief en prettig overleg. Dank u wel, meneer Roosmuller. Ik kijk even, misschien kunt u nog even blijven staan. Ja, precies. Of er misschien mensen zijn die vragen willen stellen. En ik kijk allereerst even naar de delegatie van Aruba, of dat het geval is van de zijde van Aruba. Ik zie geen handen de lucht in. Ik zie wel een hand. Ja, volgens mij is dat mevrouw Lopez-Tromp, als ik het goed heb. Ja, gaat u gang. Ja, Bontardi ondertussen. U haalde net aan de meerwaarde van het IPCO. En ik zou graag van u willen horen wat u in al die jaren als eigenlijk successen hebt gezien van het IPCO. Ondanks het heen en weer gaan, verandering van constellatie, verschillende topics. Wat hebt u gezien als echt tastbare, goede resultaten qua medewerking en ook wat ook de regering heeft overgenomen? Dank u wel. Het is voor de heer Roosmuller zijn tweede fysieke IPCO in deze eeuw, meen ik. Maar het is wel waar dat hij in de jaren 90 ook hij volgt voorzit. het wel al langer. Ja, okay. Meneer Roosmuller, gaat u gang. Nou, eerlijk gezegd is dat best een moeilijke vraag. Want dat lijstje van hele concrete resultaten is gewoon niet zo groot. Ik denk dat het resultaat... Kijk, je weet nooit wat er zou zijn gebeurd als die IPCO's er niet zouden zijn geweest. Of hoe het in het verleden ook heette. En ik ben ooit begonnen toen het nog het contactplan heette. Dat weet je wel, hè? Want toen zaten we daar samen al. Dus ik denk dat wij met z'n allen ten diepste overtuigd zijn van het feit dat
intensieve dialoog, wederzijds begrip, inzicht in problemen, maar ook in kansen. Dat het Koninkrijk verder kan helpen. Wat heel concreet is, en ik weet niet of dat aan het IPCO ligt, dat denk ik niet, maar daar hebben we natuurlijk ook heel veel over gesproken. De hele staatkundige structuur van het Koninkrijk is natuurlijk de afgelopen 20 jaar op zijn kop gezet. En dat is dan 10-10-10 geformaliseerd. En dat heeft hier en daar gemengde gevoelens opgeleverd. Maar ik zou zo graag zien dat op dat lijstje ook die geschillenregeling had gestaan. Ik zou zo graag zien dat ook die Rijkswet COHO, waar we dan op 3 september wellicht van de Koninkrijksregering meer horen. Wij kennen ook de details niet. Maar ik neem aan dat de Koninkrijksregering zich iets aantrekt van de kritische advisering van bijvoorbeeld de Raad van State. Dat daarop komt te staan. En dat we met elkaar, wij zouden heel graag zien dat we iets van een afspraak kunnen maken over verkiezingswaarnemingen. Je kunt je dan altijd weer de vraag stellen, ja, als er hier bij ons, bij jullie ergens iets fout gaat met een verkiezing, wordt dat dan door 1 of 2 waarnemers opgemerkt of niet? Het is meer dan een symbolische betekenis. Laten we dat soort dingen doen. Laten we dat soort dingen op een lijstje zetten. Ik denk dat dat kan bijdragen ook weer aan wederzijds contact. Die 10.000 kilometer zijn ongelooflijk ver weg. Ik hoop dat we straks op woensdagavond kunnen concluderen dat een fysiek IPCO heel veel beter is dan een digitaal IPCO. En tegelijkertijd vonden wij het fijn dat we ook in beperkte tijd dat digitale IPCO konden hebben. Plus de contacten die er tussendoor zijn tussen de collega's aan de Europese kant en de Caribische kant. Nou ja, dat is wat ik erover zou willen zeggen. Dank u wel. Ik zie mevrouw Lopez-Tromp knikken. Ik kijk naar de overkant, naar Douchy Costau. Ja, ik zie volgens mij meneer Kalmes en daarna de heer Toddé. Meneer Kalmes. Oké, dan. Ik heb enkele vragen. In 2 stukken ga ik die verdelen. De ene heeft te maken met democratie en vrijheid. Er is een lid van de Kamer, Thierry Baudet, die pleit voor de democratie en vrijheid. En die is ook een tegenstander, of hij vindt zich niet goed in de paden van iedereen laten vaccineren. Wat denken jullie de Kamer over de wetten van de burgers over vaccinatie? Dus we zeggen iedereen moet gaan vaccineren, maar wat denken jullie over de wetten die we hebben voor de burgers? Over de wetten voor de burgers? Ja, voor iedereen eigenlijk. Ja, maar het heeft te maken met de wet over vaccinatie, zoals jullie andere... Overdrang en dwang. Ja. Oké. Ja. Een andere... Had u vragen? Een andere... Ja, misschien kunt u, als u meerdere vragen heeft, we moeten het ook een beetje in de tijd beperken, omdat we al uit de tijd lopen. Dus zullen we voor afspreken dat u nog 1 andere vraag stelt? Ja. Die andere heeft te maken met die brief van 13 augustus dat de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland heeft gestuurd aan de leden van de Kamer, van der Staaij en Segers van de ChristenUnie en SGP, over dat Nederland niet mee gaat doen aan de Durban nummer 4. Dit heeft te maken met antiracisme. Gaat de Kamer dat accepteren dat de minister als antwoord heeft gegeven dat Nederland niet gaat meedoen aan de Durban nummer 4? Kunt u, ik weet niet wat... Oh, de Durban-conferentie. Oké, Durban 4. Ja. Moet ik nog meer toelichten? Ik kijk even of meneer Rozenmuller daar uit de voeten kan, of dat iemand anders misschien van de delegatie daar iets over kan zeggen. Maar we gaan het proberen. Ik ga in ieder geval eerst even voor de vraag over de vaccinatie naar de heer Rozenmuller. Ja, kijk, er is in het Nederlandse parlement in grote meerderheid steun in algemene zin voor het beleid van de regering met betrekking tot de bestrijding van COVID en ook voor de wens om een zo hoog mogelijke vaccinatiegraad te behalen. Niet alle partijen, u noemde 1 partij, de Partij voor Forum voor Democratie, die hebben daar een andere positie in. Die steunen het beleid van de regering niet.
als het gaat om vaccinatie, dan is het zo dat de regering in Nederland, maar ook gesteund door een grote meerderheid van de Tweede Kamer, zegt vaccinatie moet vrijwillig zijn. Het mag gestimuleerd worden. Maar hier en daar zal je natuurlijk ook moeten kijken. Hè. Ik heb gezegd een vaccinatiegraad van 85% om en nabij. En in de groep van 12 tot 18 jaar is het nu ongeveer 50% die zijn eerste prik gekregen heeft en 15% die zijn tweede prik gekregen heeft. Maar dat gaat natuurlijk nog verder oplopen, omdat die groep van 12 tot 18 jaar pas sinds 2 juli de mogelijkheid heeft om gevaccineerd te worden. Maar de Nederlandse, zowel premier als minister van Volksgezondheid, heeft een en andermaal gezegd niet voor zich te zien dat er een vorm van, laat staan wettelijk, verplichte vaccinatie komt. Wat wel gebeurt, dat is dat er bepaalde evenementen toegankelijk zijn voor die mensen die dan wel dubbel gevaccineerd zijn, dan wel kunnen laten zien dat zij beschikken over een negatieve PCR-test. Dank. En over de vraag over Durban. Ja, die moet iemand anders ja, even beantwoorden. even kijken, ik zag dat de heer Seder van de ChristenUnie daar iets over kon zeggen. Ja, dank u wel. Nederland heeft, net zoals een aantal andere landen, besloten om niet deel te nemen aan de Durban-conferentie. Dit heeft te maken met eerdere antisemitische uitlatingen in het verleden tijdens de conferentie. Dit betekent dat Nederland samen met andere landen ook heeft besloten om dit keer niet deel te nemen aan de conferentie. Dat is het antwoord. Dank u wel. Dan kijk ik even naar de heer Todé en dan hoop ik dat we daarmee de laatste vraag van de zijde van Curaçao hebben en dan naar Sint Maarten door kunnen. Ja. Oké, dank u wel, voorzitter. Een vraag aan u, meneer Rozemuller. U zei dat 85% van de mensen gevaccineerd zijn in Nederland. Toch zijn er veel besmettingen. De RIVM laat ons weten, of heeft ons geleerd, dat met 85% je de herd immunity hebt bereikt. Hoe komt het toch dat er toch zoveel besmettingen zijn in Nederland met 85% gevaccineerde mensen? Zijn het een 1 prik of 2 prik? Nee, dat is nog even die cijfers. Dus we naderen die 85% met 2 prikken. Die zal bereikt worden begin september, is de voorspelling. Exact. Maar dat wil niet zeggen dat ook als je 2 prikken hebt gekregen, niet een positieve testuitslag zou kunnen krijgen. En dat zien we gebeuren. Dus aan de ene kant zie je dat bijvoorbeeld omdat die 85% niet geleidelijk over het hele land verspreid is, maar er delen zijn of gemeenten zijn of delen van steden zijn waar bijvoorbeeld de vaccinatiegraad maar aanmerkelijk lager is daar de bevolking natuurlijk bevattelijker voor het virus. Dat is 1. 2 is dat er in toenemende mate mensen positief testen terwijl ze al gevaccineerd zijn. Want we weten allemaal dat de bescherming afneemt. Dat wil zeggen, de bescherming neemt af voor het krijgen van het virus. De bescherming is nog steeds hoog als het gaat om ziekenhuisopname of IC-opname. Dus dat is dan gelukkig voor die mensen minder waarschijnlijk. En daarmee legt ook het feit dat wij nog een paar duizend positieve gevallen per dag hebben, legt minder druk op de zorg vanwege het feit dat dat effect minder groot is. Maar daar zit hem dus de relatie. Dank u wel, meneer Rozemuller. Dan ga ik naar de delegatie Sint Maarten. Ik zag dat MP Gums een vraag wil stellen. Mevrouw Gums, gaat u gang. Thank you, Mr. Chairman. Thank you again for the presentation on the state of affairs in the Netherlands. We in St. Martin watched with serious concern the flooding that you all experienced along with Germany and Belgium, because it's a reality that we know very well. I would like to know what kind of role do you see the Netherlands playing, perhaps along with other European countries, in supporting small island nations against climate change, because we are the ones who are usually the primary victim, not just within the kingdom, but also the larger Caribbean.
so to speak, of climate change, which is largely driven by larger industrial nations. So what role would you see the Netherlands playing in supporting us with that? Thank you. Ja, dat is natuurlijk een ingewikkelde vraag. Maar kijk, ik denk dat ik nog een keer wil onderstrepen dat we het hele vraagstuk van climate change, dat we dat vooral in internationaal verband moeten oplossen. En dat we ook beter zicht moeten krijgen op wat de effecten van climate change, en we hadden het er vanochtend in informeel verband nog over, betekenen voor bepaalde regio's. Ik ben wel benieuwd in wat precies de forecast is van de wetenschap over de effecten van climate change hier in dit gebied. Of bijvoorbeeld, nou ja, in dit geval 800-900 kilometer noordelijk, in het gebied waar Sint Maarten zit. Voor ons staat vast dat je dat echt alleen maar internationaal op een effectieve manier kunt doen. En nou, ik zou hopen dat we daar vanmiddag, als we spreken over, en ik denk morgenmiddag, als we spreken over de SDG's, dan kunnen we daar ook over verder praten. Dus ik denk dat het goed is om dit vragenderwijs te adresseren, nu het even te doen met het algemene antwoord en morgen iets meer de diepte in te duiken. Dank u wel, meneer Roosmuller. Heel veel dank dan. Ik kijk nog even, volgens mij geen andere vragen van de kant van Sint Maarten. Dan dank voor uw bijdrage. En daarmee zijn we ook aan het eind gekomen van alle openingen. Waar ik heel veel mooie en duidelijke oproepen heb gezien. Zowel om in vriendschap met elkaar hier samen te werken. En ook te zoeken naar concrete resultaten. En te zorgen dat wij kunnen laten zien dat het IPCO er is voor de inwoners van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland. En van het hele Koninkrijk. Wij gaan nu verder met het eerste onderwerp, de verkiezingen. Een kans om terug te blikken, maar ook om met elkaar die eerste stappen te zetten in praten over waar we echt kunnen samenwerken en of we ook tot concrete stappen kunnen komen. Ik wil u daar natuurlijk ook graag toe oproepen. Wij gaan bij elkaar zitten in 3 verschillende groepen. Ik zal nog even kort de groepsamenstellingen benoemen. U heeft die ook, als het goed is, voor u liggen. De eerste groep gaat kijken naar de verkiezingen in Nederland, wordt ook voorgezeten door Nederland. Daar zit ik zelf in samen met mevrouw Bromet en de heer Van den Burg van Nederland. Mevrouw Heiliger Marten, MP Heiliger Marten van Sint Maarten. De heer Toldé en de heer Kalmes van Curaçao. De heer Vrolijk, de heer Kroes, de heer Santos do Nascimento en de heer Wever van Aruba. In zaal 6105. Hier in deze zaal zal het gaan over de statenverkiezingen van Curaçao. Wordt voorgezeten door Curaçao en daarin zitten de heer Rozenmuller, mevrouw Kuiken, de heer Van Hattem, de heer Seder, mevrouw Gums van Sint Maarten, mevrouw Amerika, de heer Osepa, mevrouw McWilliam, de heer Tjon, de heer mevrouw Vallejo, die heb ik zelf nog niet leren kennen, de heer Kroes en de heer Mansour. Dat zal in deze zaal plaatsvinden en in de zaal naast het restaurant, dus een stukje verderop lopen. Ik hoop dat het gestopt is met regenen. Daar wordt gesproken over de verkiezingen op Aruba, ook onder voorzitterschap van Aruba, door de heer Koer, mevrouw Buiten, mevrouw De Vries, mevrouw Gerkens en mevrouw Van Dijk van Nederland. De heer Marden, MP Marden van Sint Maarten. De heer Girigori van Curaçao, evenals de heer Martinez. De heer Tevreden, mevrouw Lopez-Tromp en de heer Doers van Aruba. Wij zien elkaar dan over 3 kwartier weer opnieuw in deze ruimte. Ik zie dat er nog even, voordat we uit elkaar gaan, voordat u opstaat, nog een vraag is van MP Marden. Ja, bedankt meneer de voorzitter.
opinião. Entrevista cu. Pa informar dentro tópico. Entrevista cu. Objetividade da nos missão e nos visão.